Net als je denkt dat een hittegolf niet meer te doen is, heb ik de oplossing. Vergeet de standaard ijskoep. Vandaag maken we een prachtige no-churn roomijstaart met nectarine en frambozen. Een klassieke persmelba, maar dan met een heerlijke Surinaamse fusion twist. Het geheim van dit recept? Je hebt geen ijsmachine nodig. We gebruiken een paar extra ingrediënten en we hanteren de no-churn methode. Dat betekent dat je het ijs niet hoeft te kloppen. In Suriname ontstond dit in de tijd dat ijsmachines moeilijk te krijgen waren. Het ontstaan van gecondenseerde melk is een echte gamechanger voor romig ijs. Ik kook eerst 200 gram frambozen 5 minuten in tot een compote. En doe dan hetzelfde met 200 gram perziken. Dat vooraf indikken van het fruit voorkomt ijskristallen. Bij de frambozen voeg ik 1 theelepel rozenpasta toe voor een bloemige hint, terwijl de perziken wat warmte krijgen van 1 theelepel vanille en een halve theelepel kaneel. Doordat de ene wat zuur is en bloemig en de andere wat zoet en bloemig, gaan ze goed bij elkaar passen. Voor nu laat ik dit 2 uur afkoelen in de koelkast. Ook de room en de gecondenseerde melk staan te koelen in de koelkast. Dat scheelt allemaal in het eindresultaat. Ik maak nu de eerste laag voor de roomijstaart. Ik pers een halve citroen uit en meng dat met 200 ml zoete gecondenseerde melk en de frambozenkompote. Dan klop ik in ongeveer 3 minuten 200 ml slagroom tot een stevige milkshake dikte. Dit meng ik met de frambozen en dan stort ik de laag in een vorm bekleed met plastic folie. Let erop dat de folie niet te strak staat, want je wilt natuurlijk wel dat de ijstaart de vorm van jouw mal aanneemt. Dan gaat deze eerste laag 3 uur de vriezer in. Zodra het bevroren is, meng ik de tweede laag. 200 ml gecondenseerde zoete melk met sap van een halve citroen en de persikkompote. Ik klop opnieuw 200 ml slagroom stijf tot milkshake dikte en meng dit dan door de persik. Ik stort deze tweede laag op de frambozen en let er weer op dat het plastic niet te strak staat. Laat wat ruimte vrij voor de derde laag, een laag van koek. De vorm gaat weer de vriezer in. Ongeveer 2 tot 3 uur later verkruimel ik 150 gram kokoskoekjes en meng dat met 60 gram kokosolie die net aangesmolten is. Haal de vorm uit de diepvries en let erop dat de tweede laag stevig genoeg is, zodat je de lagen niet beschadigt bij het aandrukken van de koek. Ik verdeel een dikke laag kruimels over het ijs en druk het goed aan. Vervolgens laat ik de bodem ongeveer een uur opstijven. Hoe langer je het laat opstijven, hoe steviger de roomijstaart zal zijn. Voor deze YouTube-video heb ik wat langer gewacht dan ik normaal zou doen, omdat ik niet wilde dat de taart zou smelten voordat ik gefilmd had. Aan de andere kant is het super dat je deze prachtige persmelba roomijstaart dagen van tevoren kunt maken. Neem dan ook de tijd voor het aansnijden. Kleed het verder aan met chocola of fruit of een andere topping naar keus. En geniet vooral van je Surinaamse fusion recept. Dat deden wij in elk geval wel. Op mijn website en dit YouTube kanaal vind je meer fusion verrassingen. Alles om de dag wat beter in te kleuren. Heb het fijn en laat mij eens weten wat jouw favoriete dessert is. Groetjes van Vera, Vera's Lifestyle Wereld.